This video is brought to you by It's a boy! Enjoy. Aangename kennis van dit wat my nie ken nie. Ek is Eddie Judge en ek is een helfte van die Project Noises met Real de OPP. En welkom by Eddie Judge X. So ek is vandaag hier om op 'n song te react. Ek sien die song was actually in die comments aan een van die reactions, so ek kan sien man, ek sal kyk wat ek kan doen en kan die love en soos julle kan sien nie, die love ek gaan nou tramp op my promises daaroor en so. So het maak is saak as jy busy at as jy maar onthou man, as jy kans het direk weer repeat doen sê man nou, dus ek sien die wind down die jokers hier en die club man, ek moes nou keep van nie by direk op ook al by reaction wat die comment vanaf kom. Wat soos ek kan sê, die gaat die video bestel man react met hom, ja ek was gewoon 'n kans dat hy en soos Keister gesê, daar is 400,000 as 458,000 rappers hier in die Weskaap en jy kan nie by allemaal uitkom met dat is ook om oorzaak is. So ons land nou hier op Dolla G Langpad featuring YNW Joker en All Dollas. So ek weet nog nie wie dat eerste tweede of die hele gaan nie, maar ek gaan maar try, maar seker maar guess. As jy maar subscribe vir die man se channel man, en allemaal need it man, en so like dan klaar like en so. Can't keep up to the world. Okay. Die coach is terug. Dolla G Joker arm. Alright. So as a class so like as a type of promising, so let's go man. Yo Alice, where you at? Yeah, the way shit. Rebidaw. Jy my trappe bro, as ek soek nat, as 'n 9 to 5 wat ek vaslat, as 'n bottelkus gaat sy vasvat, as 'n lang pad bro, gaat sy samspat, ons gaat skuive tot binne Gansbaai, en as jy kan gekom met stap ons lang draai. Zeg me niet broerse, allemaal bij die party. Als we heel nacht, ons staan niet slaapie. Jullie se kennis, in ons raakt tati. Alles je boy, baby girl, dit maak je saakie. Ik heb de botel, gaat die samen zijn. Baby girl, ik zie uit. Man, ek klink nogal net so mense JP, maar gaan team awards en okay, but anyway, gaan die dussie. Gaan die dussie, let's go. Ons staan niet slaapie, jullie se kennis, in ons raakt tati. Alles je boy, baby girl, dit maak je saakie. Ik heb de botel. Gaat die samen zijn, baby girl, ik zie uit na een lang tijd. Ik heb de botel, gaat die samen zijn. Ik is aan mijn dollar in choker, ons gaan uit. Ik kijk voor. Ik is aan dollar in choker, dus die lil tollas dat nou hier heb. Tollas my bro. Eerlijke waarheid, dat ze kan niet zo rippen me bro. But let's go. Ons staan niet slaapie, jullie se kennis, in ons raakt tati. Alles je boy, baby girl, dit maak je saakie. Ik heb de botel. Gaat die samen zijn, baby girl, ik zie uit na een lang tijd. Ik heb de botel, gaat die samen zijn. Ik is aan mijn dollar in, zo kom ze gaan uit. Ik kijk voor dollars en voor dollar toe ik intrap. Als niet die hele stukken is. Okay, dit is YNW Joker, die man, ik kan hoor die man rip nou ja, die man rip, okay, let's go. Dat doe ik intrap, als niet die hele stukken is wat nou wie instap. Je gaat met een enige zaak, zo ik is rustig. Ik ga niet nog bij je niet, ze weet ik wat je kunt af. Zo voelt ze bij mij. Nou niet aangetrapt door die cola voorbij, Nee, aangetrapt door die cola voorbij. Okay, so die man paradigma van een party en party de tinte, dus was op je langpad, so op je langpad zal dan bij die party, nou okay, let's go. Door die Honda voorbij, aframa van je emoties, zij is vol van mij. My trappe bro, as ek soek nat, as 'n 9 to 5 wat ek vaslat, as 'n bottelkus gaat sy vasvat, as 'n lang pad bro, gaat sy samspat. My trappe bro, as ek soek nat, as 'n 9 to 5 wat ek vaslat, as 'n bottelkus gaat sy vasvat, as 'n lang pad bro, gaat sy samspat. Ons gaan skuive tot binne Gansbaai, en as jy kan gekom met stap ons lang draai. Ons gaan skuive tot binne Gansbaai, en as jy kan gekom met stap ons lang draai. Song nou weer klaar. So ik kies Dolla G was op de chorus dan.
away awan sa mga bro. Bitiyala, yo, Jelle kawarit na, ik was bij je dus een pointer in terik mana. Zeker zie je, lekker net één kans om het dangen om je goed te submit, als je voor aardig om je staf te submit. En als je niet meer je beste terik die kom je man, gaat het maar zo man. Zo, ik het like bitter verwacht. But away, jelle kan verbieden YNW ook zo berichten pad me bro, but meer content kan zijn in uw baas en zo en ze kan en uw lijnen zetten away, jelle kan het meer doen, de production is vooruit, is mee. But away, jelle kan meer doen, het is nou bij die baas, ik praat van die baas, jelle kan bij meer doen dan als jelle een reference track zoekt voor zo'n track wat jelle nou gaat doen het, luister jelle voor de track zijn naam van Zoudas. Dan is hij track van Zoudas en Zaipi maar jelle gaat zoeken jelle kaya hij denkt zo ten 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 ja, so kan er niet nou komen nou. It's one hanglijke nee, dat is niet. But anyway, ja man, bij je disappointed en ik kan beter doen dat ik ga die andere tricks luisteren om te luisteren over betere tricks als die is. Maar ik ga die X en promotie man. So ja, anyway, hij is nog mijn keren dat hij was nou hard om te luisteren. But anyway, subscribe bij mij ook man, zullen we zien ik willen subscribe. Zie maar je omheen om te subscribe bij mij. En dan maybe next time als ik bij je meet, en dan maybe als je mij lekker terikat ge, als ik lekker X en ook gemana. So anyway ja, ik zie dit zoiets, like, subscribe, zie die video en ik zeg, here we go.